Er zit een haar in de soep van Sinterklaas. Goed, Sinterklaas is nu in Nederland, maar eigenlijk wilde hij helemaal niet komen. En hij nam contact op met Henk Temming en vroeg of hij naar het paleis wilde komen. We gaan Henk nu volgen op zijn reis. Maria? Maria, ik ben weer thuis. Ben je nog boos? Henk, ik heb maar geen afscheid genomen. Ik ben met Geert naar Madrid. Geert. Het is beter als we elkaar niet meer zien. PS, in de ijskast ligt nog vers hart voor Moortje. Misschien is hij een tikkeltje te oud. Er zijn ook zoveel kinderen, het lijken er steeds meer. Hij denkt wel eens aan minderen, toch komt hij ieder jaar steeds weer. Sinterklaas heeft zoveel werk, hij kan het soms niet meer de baas. Daarom plaatst hij een advertentie voor een hulp Sinterklaas. Sinterklaas. Sinterklaas heeft zoveel werk, hij kan het soms niet meer de baas. Daarom plaatste hij een advertentie voor een hulp Sinterklaas. Een hulp Sinterklaas. Hij hoeft niet echt bang te zijn voor concurrentie, want hij is de enige echte. De enige echte Sinterklaas. Sinterklaas heeft zoveel werk, hij kan het voor niet meer de baas. Daarom plaatste hij een advertentie voor een hulp Sinterklaas. Een hulp Sinterklaas. Sinterklaas heeft zoveel werk, hij kan het voor niet meer de baas. Daarom plaatste hij een advertentie voor een hulp Sinterklaas. Dames en heren, wij demonstreren nu hoe de storing wordt gesloten, strakker aangetrokken en weer kan worden geopend. Gedurende deze vlucht bevindt u zich in een drukke cabine. Mocht deze druk komen weg te vallen, dan komen er automatisch uit de luikjes boven uw zitplaats 4 gele zuurstofmaskers per rij tevoorschijn. Trek een van de maskers met een korte ruk naar u toe. Plaats deze over neus en mond. Bevestig de elastieke hoofdband en adem normaal. Een woordvoerder van Sint-Nicolaas heeft zojuist bekendgemaakt dat de Goedheiligman dit jaar niet naar Nederland zal komen. Officieel werd meegedeeld dat de Sint vanwege ouderdomskwaaltjes dit jaar niet in staat is om ons land te bezoeken. Het vermoeden bestaat echter dat het niet afreizen in werkelijkheid een andere oorzaak heeft. Sinterklaas zal dit jaar worden vervangen door Henk Temming. Naar het paleis van Sinterklaas. Si, señor. Van het jaar in Spanje, in Spanje. Wonen ze apart of gezellig bij elkaar in Spanje, in Spanje. Is Sinterklaas ook thuis de baas en Piet de huisbediende? Zijn het slechts collega's of zijn het goede vrienden? Wat zouden ze toch doen buiten het Sinterklaasseizoen? Sinterklaas en Zwarte Piet, allebei bestaan ze. Ze komen in november en na 5 december gaan ze. Sinterklaas en Zwarte Piet, allebei bestaan ze. Ze komen in november en na 5 december gaan ze. Nicolaas en Papet,
van het jaar in Spanje. In Spanje. Heeft hij dan vakantie of werkt hij ook daar in Spanje? In Spanje. Ik startte Piet een vaste baan met heel veel dagen vrij. Of staat hij strakjes weer op straat en klust hij er wat bij? Wat zouden ze toch doen buiten het Sinterklaasseizoen? Sinterklaas en Zwarte Piet, allebei bestaan ze. Ze komen in november en na 5 december gaan ze. Sinterklaas en Zwarte Piet, allebei bestaan ze. Ze komen in november en na 5 december gaan ze. Ja? Sint-Nicolaas. Ja. Henk Temming. Henk Temming! Wat ben ik blij dat je gekomen bent. En zo snel. Henk. Dag Sinterklaas. Dag, ga zitten jongen. Heb je al gegeten? Nee, Sinterklaas, nog niet. Oh, wil je een bordje soep? Hey, Piet, een bordje soep voor Henk. Ja, ja. En doe mij er ook maar in. Ik hoef dit jij toch niet aan de lijn te doen. Het is jou toch duidelijk waarom ik heb laten komen, hè? Nee, Sinterklaas. Nou, je moet me dit jaar vervangen. En we hebben maar weinig tijd. Maar als je nou goed naar Piet luistert, en vooral heel goed naar mij luistert, komt alles in orde, heb je dat Sinterklaas spelen in een eeuw onder de knie. En een eeuw? Ja, maak je er maar geen zorgen. Piet zal je wel helpen. Hè? Niet waar, Piet? Als u dat zegt, Sint. Ja, dat zeg ik. Een groot bordje voor Sint, een kleintje voor Henk. Ja, dankjewel, hoor. Eet smakelijk, maar pas op, het is heet. Ja, oké. Oh, wat lekker. Is dit? Een heel klein haartje, Sint. De Sint heeft geen toepetje nodig en geen valse baard. Alles is natuurlijk puur natuur. Hij gaat nooit naar de kapper, de Sint is niet zo dapper. En bovendien vindt Sinterklaas een kapper veel te duur. Hij gebruikt liever zijn geld om cadeautjes van te kopen. En wij hebben met z'n allen geen bezwaar. Want Sinterklaas herken je aan zijn rode mantel, zijn staf, zijn mijter en aan heel veel haar. Er zit een haar in de stoep van Sinterklaas. Een haar van bijna 50 centimeter. Hij krijgt geen hap meer door zijn keel, want één haar is er te veel. Toch is de Sint een makkelijke eten. De Sint staat regelmatig na te denken voor de spiegel. Moet mijn haar nu korter of in een paardenstaart? Misschien ook wel een pony of een permanentje. Een stiekje of een snorretje of een stoppelbaard. Er hangt een baard in de soep van Sinterklaas. Een baard van bijna 50 centimeter. Hij krijgt geen hap meer door zijn keel, want één baard is echt te veel. Toch is de Sint een makkelijke eten. Er trekt taai-taai in de soep van Sinterklaas. Taai-taai van bijna 50 centimeter. Hij krijgt geen hap meer door zijn keel, want één taai is echt te veel. Toch is de Sint een makkelijke eten. Er staat een vaas in de soep van Sinterklaas. Een vaas van bijna 50 centimeter. Hij krijgt geen hap meer door zijn keel, want één vaas is echt te veel. Toch is de Sint een makkelijke eten. Er zwemt een haai in de stoep van Sinterklaas. Een haai van bijna 5,5 meter. Hij krijgt geen hap meer door zijn keel, want één haai is echt te veel. Toch is de Sint een makkelijke eten. Er loopt een straat door de stoep van Sinterklaas. Een straat van 32 kilometer. Hij krijgt geen hap meer door zijn keel, want één straat is echt te veel. Toch is de Sint een makkelijke eten. Wat ben ik moe. Nou, we hebben weinig tijd meer. Piet, breng Henk naar de bibliotheek. Dan kan hij zich op zijn taak gaan voorbereiden. Henk, okay. Succes, jongen. Dank u wel, Sinterklaas. Ik zal mijn best doen. Ik zal hangt best nu doen. Van jou af. Zo. Zo. Lekker. Het gaat niet zo goed met Sinterklaas, hè? Ik weet het niet. Hoezo? Volgens mij heeft hij helemaal geen last van ouderdomskwaaltjes. Hij is zo gezond als een vis. Ik denk dat hij er gewoon geen zin meer in heeft. Daar geloof ik helemaal niks van. Dat zou Sinterklaas nooit doen. Misschien is hij wel een beetje overwerkt. Overwerkt? Heeft zowat het hele jaar in bed gelegen. Het hele jaar? Ja, nou ja, hij kwam er af en toe wel eens uit om een beetje werk te doen. Hoi, Piet.
Maar dit jaar hebben de Zwarte Pieten veel meer gedaan dan normaal. Ik denk dat hij er gewoon op uitgekeken is. Kijk, het blijft een vakman natuurlijk. Als hij ergens moet zijn, dan is hij er. Ja. Tenminste, zo was hij tot nu toe. Maar dit jaar... Hoi, Piet. Hoi, Piet. Hoi, Piet. Ik hou me hard vast voor dit jaar. Kijk, dat is nou de bibliotheek. Nou, dit is het dus. Wat een boeken, zeg. Wat moet ik daar nou precies mee? Lezen. Allemaal. Dit is het grote boek. Begin daar maar eens mee. Ga ik eerst soep eten? Ik kom zo terug. Wie kruipt er door de schoorsteen? Wie is zo zwart als roet? Wie is er altijd vrolijk? Heeft pluimen op zijn hoed? Dat is Zwarte Piet. Dat is Zwarte Piet. Wie loopt er op de daken, wie sjouwt door weer en wind? Wie maakt er altijd grappen en houdt van ieder kind? Wie houdt er niet van klagen, wie houdt er niet van zeuren? Wie zwaait er met de roe, wie bonst er op de deuren? Wie draagt altijd de zak en wie vult miljoenen schoenen? Er nooit de zonne en geeft zwart af bij het zoenen. Wie heeft er heel veel broertjes? Ze heten alle Piet. Wie is er dus nooit eenzaam? Wie heeft er nooit verdriet? Dat is Zwarte Piet, dat is Zwarte Piet, dat is Zwarte Piet. Wie is er superlenig? Wie is er ook nooit ziek? Wie maakt er zo een salto en lijkt van elastiek? Wie heeft een vreemd accent, net of wie niet van hier is? Wie heeft een witte kraag, net of het een glas bier is? Wie houdt van lekker eten, maar geen Frans of Italiaans? Wie kun je wakker maken voor paella op z'n Spaans? Wie staat altijd te lachen en wie roept ons reeds toe? Wie zoet is, die krijgt lekkers en wie stout is, krijgt de roe? Wie loopt er naast de schimmel, wie draagt de sinds een staf? Wie loopt er kilometers en is er nooit dek af? Wie denkt er niet aan trouwen, wie blijft er vrijgezel? Wie heeft er geen vriendin, wie wordt er nooit een stel? Wie maakt er nooit promotie, wie blijft er altijd knecht? Wie haalde nooit diploma's en kwam toch goed terecht? Zijn naam dat is zijn vak dat is zijn leven. Wie wil niets anders doen dan kinderen iets geven? Dat is Zwarte Piet, dat is Zwarte Piet, dat is Zwarte Piet. Zo. Dit is je nieuwe kostuum. Moet ik dat aan? Ja, natuurlijk. Wat dacht je dan? Sorry, maar ik ga niet in zo'n soepjurk lopen, hoor. En dit is toch prima wat ik aan heb? Zo'n soepjurk? Nou ja, smaken verschillen, zullen we wel zeggen. Maar goed, dat komt later wel. We gaan eerst naar de paardenstallen. Dan zal ik je voorstellen aan het paard van Sinterklaas. Ah, leuk. Kan je paard rijden? Nou, ik heb vroeger heel vaak ezeltje gereden aan het strand. Ja. Laat me gaan. Nou, dat is maandag. Braaf beestje, dat is dinsdag. Dat is woensdag, een beetje een wild beestje. Ja. Dat is donderdag en vrijdag en zaterdag. En dat is zondag natuurlijk. En dat is zondag, ja. Dat is de schimmel. Oh. Dat doet hij nou. Dat is nou typisch de schimmel. Altijd als de visite is die op zijn krook van de soep gegeten. Hmm. Ja, en nou is er geen Piet in de buurt. Ik haal het zelf wel even stof en blik. Blijf hier staan. Oké, ik wacht. Hé, hey, schimmel. Oh. Pijn in je buik? Is een kelder iets wat vochtig, ruikt de keldermuf, dan heb je vast te maken met een schimmel. Schimmel op de kaas, schimmel op de kaas. En een schimmel die kan lopen is een paard van Sinterklaas. Ik geef een wortel aan de schimmel, want een wortel is gezond. Geen suikergoed of marsepein, want anders zit er binnenkort geen tand meer in zijn mond. Je voeten altijd goed wanneer je hebt gedoucht, anders krijg je schimmel op je voeten.
Schimmel op de kaas, schimmel op de kaas. En de schimmel die kan lopen is het paard van Sinterklaas. Ik geef een wortel aan de schimmel, want een wortel is gezond. Geen suikergroen of marsepein, hoewel geen suikerklontje zal eens bij haar zo slecht niet zijn. Ik geef een wortel aan de schimmel, want een wortel is gezond. Geen suikergroen of marsepein, want anders zit er binnenkort geen tand meer in zijn mond. Oh. Oh. Wat stinkt dat? Ach, zeg, geen oliebollen. Nee, nee. Sinterklaas, die wil je even spreken. Ik loop even mee. Ik kom mee. Wat zit er achter deze deuren? Dat is de schatkamer van Sinterklaas. Hi, Piet. Die leggen alle cadeautjes. En daar zijn alle... Hi, Piet. Alle verlanglijstjes, die bewaren wij op postcode en alfabet. Mag ik even binnenkijken? Als je dat per se wil, mijn best. Kom mee. Zo. Wat doe je nou? Ja, wat zou ik nou doen? Ik zet hem aan. Ja, dat zie ik ook, maar... We zijn die verlanglijstjes. Die staan allemaal in de computer. Eens even kijken. R.S.T. Temming. Ja, nee, dat ben ik. Ja. Wel een erg lange lijst, hè? Temming. Walkman, eten met de koningin, speelgoedbeer, ijsje. Ja. Ja. Ah, deze is van jaren geleden. Ja, dat hoop ik wel voor je. Ik wou een broertje en een mooie rode fiets en een grote zachte teddybeer, maar meestal kreeg ik niets. Ik wou een ijsje en een doosje in een doos. Hoewel ik snel tevreden was, werd mijn vader altijd boos. En hij werd rood en hij werd rood en spatte bijna uit elkaar. Ik ben toch zeker Sinterklaas niet. Ik heb geen geld om in mijn taart, Sinterklaas niet. Ik heb een negatief verdrag, als dat komt, maar je hebt te vloeien op mijn rug. Ben jij de eerste die het hoort? Kom dan nog maar eens terug, maar Sinterklaas niet. Sinterklaas. Ik ben toch zeker Sinterklaas niet. Sinterklaas. Als dat komt, maar je hebt te vloeien op mijn rug. Ben jij de eerste die het hoort? Kom dan nog maar eens terug. Ik wou een Walkman en een etentje met tricks en een beetje frisse lucht. Maar meestal kreeg ik niks, ik wou een kamer met het uitzicht op de straat. Hoewel ik kleine wensen had, werd mijn vader altijd kwaad. En hij werd rood, en hij werd rood en spatte bijna uit elkaar. Ik ben toch zeker Sinterklaas niet. Ik heb geen geld om in mijn tuin, Sinterklaas niet. Ik heb een negatief verdaan, als een stokbank biljet te groeien op mijn rug. Ben jij de eerste die het hoort? Want dan nog maar eens terug, maar Sinterklaas niet. Sinterklaas. Ik ben toch zeker Sinterklaas niet. Sinterklaas. Als een stokbank biljet te groeien op mijn rug. Ben jij de eerste die het hoort? Kom dan nog maar eens terug. Zo. We moeten nu verder. We kunnen Sinterklaas niet langer laten wachten. Oké. Hoi, Piet. Hoi, Piet. Ben jij Henk Tamming? Temming. Henk Temming met een E. Oh, sorry. De soep ligt wat zwaar op de maag. Dit is voor jou. Wat is dit? Dat is je nieuwe kostuum. Het is wel een stuk beter dan het vorige. Vind je niet? Nou ja, iedereen heeft recht op gebrek aan smaak. Volg mee naar de kamers van Sinterklaas. Ja, ja. Ah, daar zijn jullie weer. Zo, Henk. En heeft Pietje alles laten zien? Ja, Sinterklaas. Ja, de stallen. De stallen, ja, Sinterklaas. De verlanglijstjes. De verlanglijstjes. Ja, grote boek. Ook dat, Sinterklaas? De schatkamer. De schat... Nee. Dat nog even niet, Sinterklaas. Nee. Oh. Nou ja, in ieder geval heb je een beetje indruk wat hier allemaal gebeurt. Ja. Ja, Sinterklaas. Henk, ik zou jou graag even onder vier ogen willen spreken.
Piet. Ja, Sinterklaas. Onder vier ogen. Ja, Sinterklaas, dat kan. Piet. Ja, Sinterklaas. Kijk mij eens aan. Ja, Sinterklaas. Ja, Sinterklaas. Henk, wat vind je eigenlijk van mij? Wat bedoelt u, Sinterklaas? Vind je mij ook niet een aanstellerige oude man? Nee, Sinterklaas, helemaal niet. Nee? Nee. Maar wat vind je dan van al dat gedoe op mijn verjaardag? Dat vind ik leuk, Sinterklaas. Ja? Vind je het niet enigszins uit de hand gelopen? Oh, bedoelt u dat? Ja, wel een beetje, wel een beetje. Ja. Nou, en daarom heb ik er ook niet zoveel zin meer in dit jaar. Oh. Nee, de cadeaus worden maar groter, de verlanglijstjes worden maar langer. En de mensen worden altijd maar ontevredener. Maar het gaat toch om het gebaar, Henk? Dat vind jij toch ook? Ja. Het pakje hoeft niet groot te zijn. Papier hoeft niet zo mooi te zijn. Als er maar duidelijk een naam op staat. Het gedicht hoeft niet zo lang te zijn. En het hoeft ook niet per se op rijm. Als het maar ergens over gaat. Het feest hoeft niet zo chic te zijn. Maar het moet wel voor groot en klein. Als het maar heel gezellig is. Het cadeau hoeft niet zo duur te zijn, mag ook gewoon een aardigheidje zijn. Als het maar met zorg gekozen is. Ik wil een pakje met daarin een heel klein doosje. En in dat doosje zit dan weer een doosje. En in dat doosje zit een doos. En daarin weer een doos. En daarin zit dan de verrassing. Het is altijd spannend wat er in zo'n pakje zit. Het is altijd spannend wat er in zo'n pakje zit. Soms stomme dingen, maar ook gekke, leuke, lieve, gewone dingen. En soms hele exclusieve en ook wel hele vieze. Maar het gaat om de surprise. Ik wil een pakje met daarin een heel klein doosje. Ik hoor het wel, Henk. Jij bent er helemaal klaar voor. Nou, trek je kostuum maar aan. Ach ja, jongen. Wat Henny Huisman kan, dat kan ik ook. Oh, Piet, ben je er al? Piet, wat vind jij daar nou van? Wilt u dat echt weten, Sinterklaas? Ja, en een beetje vlug ook, want we hebben niet veel tijd. Ik vind het belachelijk. Oh. Het is geen gezicht, ik word er fysiek onpasselijk van. Oh ja? Ik ben het met de meeste, Sinterklaas. Ja, nou, ik kan u niet vervangen. Nou. Niemand kan dat. U bent de enige echte Sinterklaas. Ja. Ja, als ik nog 600 jaar zou kunnen doorgaan, dan... Maar ja, dat zit er voor mij niet in. En dan... Al die liedjes die we moeten aanpassen. Hoezo? Henk Temming, kom maar binnen met je knecht. Nee, zie, ginds komt de stoomboot uit Spanje weer aan. Hij brengt ons Henk Temming. Oh, nee, dat kan niet. Sinterklaas, dit is geen gehoor. Met trommelvliezen, Sinterklaas. Nee, daar zit wat in, daar zit wat in. Ja, ja en voor ik zo'n baard heb, zijn we ook weer 20 jaar verder. Ja. Nee, ik vind dat u het zelf moet doen, Sinterklaas. Oh ja? Ja.
De kinderen willen dat. Iedereen wil dat. Ja. Trouwens, u ziet er alweer een stuk beter uit. Vind je echt niet, Piet? Oh ja, Sinterklaas. U bent zo opgeknapt. Nee, u ziet er minstens 369 jaar jonger. Ja. Ja, je hebt wel gelijk, Henk. Ik kan de kinderen niet teleurstellen. Ik moet het zelf doen. Zal ik u even uit bed helpen? Vooruit dan maar. Met Patrick, ik aan Sinterklaas, dan stuur ik hem een kaart. Ik vraag hem hoe het met hem gaat en goed gelijk zijn paard. Ik maak een soort van grapje over een zak van Zwarte Piet. Maar Sint heeft het dan blijkbaar druk, want antwoord krijg ik niet. Sinterklaas, wie kent het niet? Sinterklaas, Sinterklaas en natuurlijk Zwarte Piet. Sinterklaas, wie kent het niet? Sinterklaas, Sinterklaas en natuurlijk Zwarte Piet. Elk jaar rond 5 december krijg ik al een kleur. Ik weet wat moet te wachten, staat een schimmel voor de deur. Ik heb wat drank in huis gehaald, ontvang ze met een lied. Maar het ene jaar drinken ze wel, het jaar daarop weer niet. Sinterklaas, wie kent het niet? Sinterklaas, Sinterklaas en natuurlijk Zwarte Piet. Sinterklaas, wie kent het niet? Sinterklaas, Sinterklaas en natuurlijk Zwarte Piet. Maar superpijn. En u kunt aan de achterkant nog uitstappen. Er zijn van die mensen die vragen van alles. En sommige mensen die vragen maar wat. Er zijn van die mensen die hebben geen wensen. Mijn vader heeft nooit echte wensen gehad. Sommige mensen zijn erg bedachtzaam. Anderen geven juist toe aan een gril. Sommigen weten niet echt wat ze willen, maar ik weet dit jaar precies wat ik wil. Ik vraag aan Sinterklaas een heel gelukkig kerstfeest. Ik vraag aan Sinterklaas ook vrede overal. En een maan die door de bomen schijnt. En een ster boven een stal. En een arreslee in de winterse kou. Maar het allerliefste wil ik jou. Er zijn van die mensen die hebben al alles. En zelfs alles nog dubbel, ze grijpen nooit mis. Maar er zijn er ook voor wie een dc-rol nog veel te kort voor een verlanglijstje is. Sommige mensen vieren het samen. Anderen vieren het liever alleen. Vorig jaar had ik niets meer te wensen, totdat jij met die zak naar Spanje verdween. Ik vraag aan Sinterklaas een heel gelukkig kerstfeest. Ik vraag aan Sinterklaas ook vrede overal. En een maan die door de bomen schijnt en een ster boven een stal.
jaren sleep in de winterse kou. Maar het aller, allerliefste wil ik jou. Maria! Henk! Het spijt me, Maria. Henk. We moeten geen ruzie meer maken van die stomme dingen. Hé, wie is Geert eigenlijk? Ik ken helemaal geen Geert. Dit is Geert. Geertje, mijn vriendin. Ja, door haar kon ik nou zo snel met het vliegtuig mee naar Madrid. Ik vraag aan Sinterklaas een heel gelukkig kerstfeest. Ik vraag aan Sinterklaas ook vrede overal. Boven een stad.